Lijsttrekker Liane den Haan van 50PLUS wil dat de nummer 3 op de lijst van haar partij zich terugtrekt. Die kandidaat had eerder kritiek op de koers van 50PLUS onder den Haan. De lijsttrekker kwam met haar oproep in een Facebook live sessie bij de NOS. Nou, ik vind dat als mensen zich niet aan het verkiezingsprogramma houden en zich naar buiten toe buitengewoon negatief uitspreken over lijsttrekker of andere zaken van de partij, ja, dan vraag ik me eerlijk gezegd af, waarom trek je je niet terug? Dat zegt hij over uw eigen kandidaat die op nummer 3 staat. Die eigen kandidaat die zegt dat ze niet blij is met de lijsttrekker, niet blij is met het verkiezingsprogramma. Het is niet voor het eerst dat er geruzie is binnen 50PLUS. Vorig jaar vertrok het voltallige partijbestuur na een intern conflict. En ook fractievoorzitter Henk Krol stapte toen op.